Maduro. En we beginnen met een bericht over de Venezolaanse krijgsmacht, want er zijn veel problemen binnen de Venezolaanse krijgsmacht. Tenminste, dat is een van de conclusies die kan worden getrokken uit een rapport van de Nederlandse inlichtingendiensten, Militaire Inlichtingen en Veiligheidsdienst MIVD en de AIVD, de Algemene Inlichtingen en Veiligheidsdienst. Ze zijn gezamenlijk een onderzoek gestart naar de politieke en militaire ontwikkelingen in Venezuela. Gisteren is het openbare jaarverslag gepubliceerd. Dat heeft onder meer te maken met de gevolgen die er kunnen ontstaan voor Curaçao, Aruba en Bonaire. De focus ligt op het onderzoek ligt op de activiteiten van het regime van president Maduro. En daarbij gaat het of er iets gaat gebeuren in Venezuela in aanloop naar de verkiezingen, de presidentsverkiezingen in 2024, later dit jaar. Volgens de rapporten zijn er nog steeds veel problemen binnen de Venezolaanse krijgsmacht. Het gaat onder meer om tekort aan personeel, gebrekkige opleiding en achterstallig onderhoud. Daardoor blijft het gereedstellingsniveau laag. Dat betekent dat het leger niet direct kan toeslaan als het nodig is. Venezuela blijft ook militaire samenwerking aangaan met landen als Iran, Rusland en China. En tegelijkertijd heeft Venezuela te kampen met beperkte controle over het eigen grondgebied. En dan gaat het onder meer om guerrilla-groeperingen en criminele bendes die delen van het land beheersen. Aldus het rapport van deze Nederlandse